Goedenavond. Burgemeester van Kemenade van Eindhoven wordt de nieuwe commissaris van de Koningin in Noord-Holland. Het kabinet is akkoord gegaan met zijn benoeming. In de jaren 70 was van Kemenade minister van Onderwijs en Wetenschappen in de kabinetten Den Uyl. En ook in het kabinet van 8-2, van 81 tot 82, bekleedde hij die functie. 4 jaar geleden werd de oud-Partij van de Arbeid minister burgemeester van Eindhoven. In Noord-Holland volgt die commissaris Roel de Wit op, die op 1 april met pensioen gaat. De nieuwe WAO-plannen van de regering zijn voor de vakbeweging onaanvaardbaar. Staatssecretaris Terveld van Sociale Zaken wil meer WAO'ers weer aan het werk hebben en wil 3,6 miljard bezuinigen. Dat moet onder meer gebeuren door een massale herkeuring en door het verlagen van de uitkeringen van WAO'ers jonger dan 50. Deze plannen kloppen niet. Het zijn de foute plannen. Het is de foute politiek om de goede onder de kwade te laten leiden, om de zieken te pakken, te straffen door middel van het aanpakken van een uitkering. Aanvaardbaar is dat er een nieuwe opzet komt voor de WAO, waarbij vooral gekeken wordt niet waarvoor is iemand ongeschikt, maar waarvoor is iemand nog wel geschikt en hoe kan die aan de slag. Maar wat onaanvaardbaar is, dat tegelijkertijd dus een financiële aanslag wordt gepleegd op de mensen die nu een uitkering hebben. Als de vakbeweging de plannen echt wil herstellen, is het heel belangrijk dat ze zich zeer sterk mee inzetten voor het voorkomen van arbeidsongeschiktheid, goede arbeidsomstandigheden, goed terugdringen ziekteverzuim. Terveld dreigt er zo indirect mee dat de uitkeringen bij wijzigingen van de voorstellen nog verder omlaag zullen gaan. Volgens de plannen van Terveld moet de massale herkeuring leiden tot het opnieuw aan werk helpen van bijna de helft van de 400.000 WAO'ers. Bij de keuring moet dan meer gekeken worden naar bekwaamheden dan naar opleiding. WAO'ers zullen ook eerder gangbare arbeid in plaats van passende arbeid moeten gaan accepteren. In Athene zijn enkele supermarkten begonnen met een boycot van Nederlandse agrarische producten. Het is een Grieks protest tegen de welwillende houding van Nederland binnen de Europese gemeenschap ten aanzien van de erkenning van de Joegoslavische Republiek Macedonië. Griekenland vindt dat er geen onafhankelijke staat onder de naam Macedonië mag worden opgericht. Die behoort tot het Griekse erfgoed, zeggen ze. Ook zijn ze bang dat Macedonië aanspraak maakt op Grieks grondgebied. 2 radiostations in Athene hebben opgeroepen Nederlandse producten, zoals vlees, te boycotten. Supermarkten besloten de bevoorrading met Nederlands vlees te stoppen. De vleeswarenindustrie reageert geschrokken. In dit geval ging het om vleesconserven en dan is het op jaarbasis ligt in de orde van grootte van 40 miljoen gulden. Als je naar de totale Nederlandse vleesexport kijkt, dan schat ik dat tussen de 400 en 500 miljoen ligt. Het lijkt mij wat wonderlijk dat wanneer Nederlandse ministers in EEG-verband met hun collega's discussiëren over bepaalde politieke problemen, dat dan ineens een ondersteuning zou krijgen via boycottacties voor het publiek. Nederland exporteert jaarlijks voor 2,5 miljard gulden aan agrarische producten naar Griekenland. Israël heeft wraak gezworen voor de dood van een 5-jarig meisje. Ze kwam vandaag om in Noord-Israël door een Katusha-raket die was afgevuurd door Hezbollah-strijders uit Zuid-Libanon. De raket kwam neer in Galilea, vlak bij de Israëlisch-Libanese grens. Behalve het kind dat werd gedood, raakten nog 3 mensen gewond. En er werd aanzienlijke schade aangericht. De Katusha-raket was 1 van de 14 die de Hezbollah-strijders afvuurden nadat het Israëlische leger zich uit Libanon had teruggetrokken. De militaire commandant van Noord-Israël kwam de schade opnemen. We will find a way how to react. And I'm sure that they will pay the high price. 24 uur heeft de actie van het Israëlische leger in Zuid-Libanon geduurd. 2 dorpen, Kafra en Yater, bolwerken van de Hezbollah, werden zwaar getroffen. 2 burgers en 17 guerrilla-strijders kwamen om het leven. Maar kort nadat de Israëliërs waren verdwenen, kwamen de Hezbollah-aanhangers weer tevoorschijn. En werden er opnieuw raketten richting Israël afgevuurd. Secretaris-generaal Boutros Ghali heeft bij Israël tegen de actie in Zuid-Libanon geprotesteerd. En morgen vertrekken 2 hoge functionarissen van de Verenigde Naties naar Libanon en naar Israël om te proberen een einde aan de gevechten te maken. En dan tot slot nog het weer. Morgen neemt de bewolking toe in de middag en avond vanuit het noordwesten, gevolgd door regen. Er waait een harde zuidwestenwind en het wordt ongeveer 8 graden. Dat was het voor vandaag. Een goede nacht. Thank you.